er hier wat bij. Ja, maar een beetje De foto hangt het direct. Dat de eerste keer weer. We hebben met 3 zusters uit de stad. We hebben op een bus naar Vrouwenwest. Nou, prachtig weer dat. Nou, we zijn en dan zie je me dus samen. Het lijkt het je wordt wel zuster daar. En zo is het ontstaan. En dan doen we het elke keer. En hoe lang al? 50 keer. Wij 50 keer. Dus je bent wel aardige feestnummers. Ja, hoor, ik bestem ze niet meer, ja. We hebben Ja? een goede naam, wat dat nog niet. Nee, soepers. Soepers? Ze horen al je wel van gezellig, ja. Maar had je mijn feestje dan moet nog wel eens iets te gaan in dus. Vroeger wel, maar wij kunnen wel net meer voor nog wat ouder. Ja. Denken er nou wat aan? Ja. Maar wij drinken er hier wel een winstje op, hè? Ja? Ja, tuurlijk. Nou daar. Zo'n is man net willen dat we dat net doen. Nee. Ik kan er niet overslaan. Nee, dat jij het maar. En we zijn alle hele goede werkers. We hebben niks leren tegen de meesten net vallen, maar wel werken. We werken al hier om het leven. Dus gewoon zoals en ik liggen goed, die ben ik wel altijd warmer, hè? Die ben ik flink, hè? En die ja, Dus, ben ik echt bij. Ze werken ik bij de nog. Hè? Oké, dus je accepteert het dus qua zussen. Als de je zusters, hè? Ja. Van de eerste najaar, hè? Ja? Ja. Heel warm er kwam. Oké. Ja, Want het is toch wel een steltje, moet je vieren, hè? die ja, vrouwen. maar daar komt dan een klaar bij. Ja? Ja. Ja, februari. Toen zijn we eens met zo'n verder, toen is de jongste zuster naar geboren. Dus dat is een nakomertje, maar ze komt er wel bij, ze staren gewoon. Ja? Maar ze werden het ook het eerste voort. Ze werden het in heel Hugo waard. Oké. Ja. Wij waren hier al tegen allemaal jouw hennen. En zij werden het verder aan. Ik ben niet eens zo duur van. Ja, dat wordt goed nu. Zij komen zonder u. Wij komen net zo goed zonder elkaar. Ja? Nee. Nee, dat zo? Nou, nee, dat gevoel is er zo. Als je een zuster denkt, nou dan kan je wel, als er wat is, dan zou je goelen maaien en je dochter maaien. Want mijn verdriet ben we direct. Als er wat is. En hebben het ik hoor. Ja, nou het rijden, ja die helemaal verlengd. Maar we doen mooi allemaal, hè? Ja. Beleid dat we zo mooi kennen. Ja. Die postumusvrouw, dat ben de sterke vrouw. Ja, bij de sterke vrouw. Ja, ze zijn er al in. Ja, sterke ras. Ja. Jij rijdt je wel zo dan. Nee, wij zijn verlegen en dit en dat. Nee, jij rijdt je wel. Oh. Ja, dat je verlegen bent, dat idee hier ik net, ja? Nee, hè? Nee, maar zo weer het wel, ja. Ik zag je staan in het park aan de rand van de vijver. Je speelde zo leuk met je radiografisch bestuurbare zeilboot. Wat moet hij? Ik let hem samen een beetje doorbrieven. Had ik forel weer dan... Ik naai uit. Ik naai uit. Dan komt Peter gewoon, die had een amfibievoertuig, die kan ze de loon op je. Ja, een amfibievoertuig? Ja. Maar forel en al, die kan ze het loon op? Die kan ze het loon op het goed is. Maar Claire, ik ben even vet. Dat ben even leuk voor. Ja, dat. Stelt jullie aan. Ja, dat weten wij zelf ook net. Maar dan wil je nooit voor worden. Ja. Maar er gewoon een tritsje onder het ding zelf? Ja, dan wordt Paul beter aan en dan maar wat dobberen. En dan rijd je hem zet sket net in? Dat is de bedoeling al, maar dit is al. Dus dit is het nieuwe visje? Dit is het nieuwe visje, het moderne visje. Maar wat slager weten we nog net, maar... Dit is ook een goede kans. Is het vers, hoor. Ja, hij zwemt er maar voort.
Zit er een on? Ja, dat zit hier om. Moest meer even hinder dan, Peter? Het bewijs op camera. Ik nog. Ik ga best. Dat werkt het. Was dat onmogelijk? Hij gaat er wel af. Dat is gewoon mooi, hè? Ik mag jou ook wensen, want even bij de eerste die bij een amfibie-radiografisch bestuur bij voertuigen forel binnenhelpt. Ja, daar liggen er al op, ja. En hoe viel dat? Nou, goed natuurlijk, hè? Ik maak een beetje vlot, binnen 4 minuten of net? Ja, dat komt heel vlot. Maar ja, dat ben ik verhaal. Hè? Als die een keer goed happen, dan ben je er samen bij. Ja? Ja, dat gaat heel goed. Dus net dat die boot wat extra uitmaken dat ze daarop aflenen of zo? Ja, misschien wel, maar ja, dat is de eerste keer, dus dat zoek ik net. Er is geen wetenschappelijk onderzoek van, hè? Nee. Dus, nou, ook wel eens keer. Dank u wel. Het is een traditionele visker, maar vang je heel veel wat, jongen? Nee, nog net meer. Het is nog gebeurd. Vind je ervan? Ik vind het wel leuk hier. Ja. Maar wat oors, hoor. Het is wel een wat oorzaak, ik kan wel zeggen, hè? Zeker weten. Ja hoor. Slagen. Het is slagen. Alweer in. Ja, maar hij zit er al. Ja. Oh, daar gaat er al. Oh, tegen hem. Nou, Tanje vang maar door. En hoe is dat? Ja, dat prachtig gewoon uit. Die net meest verwacht hebben. Dat hij nu net verwacht, hè? Nee. Tanje. Ja. Nou, dan gaat het wel beter als de gewone angels. Dit gaat hartstikke beter. We gaan nooit broos. Nee. Alle week radiografisch. Ja, dit is heel broos. We zijn gelukkig.